7 juli 2011 organiseerde Staatsbosbeheer in het Schip van Blauw te Wageningen een rondetafelgesprek tussen 12 landschapsarchitecten. Deze architecten zijn vanaf midden vorige eeuw tot heden betrokken of betrokken geweest bij het ontwerpen van de gebieden van Staatsbosbeheer. Aanleiding was een onderzoek van studenten Remco van der Tocht en Jonas Papenborg naar de landschapsarchitectonische ontwerpen van terreinen van Staatsbosbeheer over ongeveer de laatste 100 jaar. Ze vroegen ons een inventarisatie te maken van de landschapsarchitectonische waardevolle gebieden. Ons doel, en net al even aangestipt, is vooral een early warning system voor de beheerders, voor Staatsbosbeheer van mensen, let op, er is hier aan ontworpen. Alles wat je eigenlijk doet daarmee, dan weer ook weer te ontwerpen. Staatsbosbeheer heeft 6% van het Nederlandse grondgebied in eigendom en beheer. Dat is vergelijkbaar met het oppervlak van de provincie Drenthe. Meer dan de helft van deze terreinen is ontworpen door een landschapsarchitect. Staatsbosbeheer wil zowel binnen de eigen organisatie als bij het publiek de kennis over de ontwerpplannen van hun eigen terreinen vergroten. Wat zijn volgens de aanwezigen de iconen van de landschapsarchitectuur in Nederland en waarom wordt een ontwerp tot een icoon verheven? Ten eerste wordt genoemd de zorgvuldige inpassing van bestaande waardevolle elementen. Voor mij is er altijd een icoon waar ik vanmiddag weer langsgekomen ben, dat is die hoge Espergelen daar. Hoge Espergelen. Waar Bijhouwer destijds adviseur van Rijkswaterstaat het gedaan gekregen heeft om die weg daar met een mooie bocht omheen te leggen. Ook wordt genoemd de gelaagdheid en ruimtelijke compositie in het landschap. Dat brengt bij mij altijd heel gauw naar voren met het plan van de Tielewaard van Nico de Jonge, met inclusief Lingebos. Dat is zo goed gedaan in computermatering en vanuit die lage, natte, blauwglaslanden iets maken wat iets nieuws had, wat ruimtelijke geleding had, wat heel interessante vergezichten heeft. En wat ook die weg die erdoor gaat erg goed heeft opgevangen. En ik vind dat een van de beste dingen die we hebben. Een functionele opgave wordt benut om de ruimtelijke kwaliteit te realiseren. Ik moet kiezen tussen één land, waar Martin Bijlsma erin geslaagd is om met een goede agrarische inrichting toch de openheid in stand te houden. En het object de Wele in het Grootslag in Noord-Holland. Ik geloof dat het toch voor het laatste kiest. Dat was zo'n ongelooflijke omzetting van een vaarlandschap in een rijlandschap aan de orde. Met een behoorlijke bebouwingsgraad na de inrichting. En daar is onder aanvoering van METO overigens in eerste aanleg, is men erin geslaagd om een functioneel element, namelijk een wateraanvoer in het gebied, te koppelen aan een geweldige ruimtelijke ingreep die dit gebied ineens voor- en achtergrond geeft. En een body geeft en ook nog recreatieve gebruiksmogelijkheden. Dus de delen in het gebied is Grootslag. Het ontwerp vertoont samenhang op grote en kleine schaal. Ik nomineer maar even een groot gebied, in de Noordoostpolder, om een paar redenen. En daar ook in het Kruimelbos, zou ik zeggen, als nog steeds beheergebied van het Bosbeheer. Omdat dat dus op de schaal van het landschap een ontwerpprincipe van groot naar klein laat zien. Nou ja, dat is iets opbouwen, maar ook de manier waarop Piet Kelder die wegbeplanting heeft gemaakt. Hè. Die heeft gezegd, uit zaaigoed heeft hij dat opgetrokken en dan steeds geduwd, waardoor het een heel natuurlijk beeld is van die essenbeplantingen. De cultuurhistorie van het gebied is zichtbaar in het ontwerp. Dan wil ik graag Walgen noemen. Walgen, omdat dat eigenlijk het eerste plan is geweest, maar ook cultuurhistorisch onderzoek heeft plaatsgevonden. Om als basis te dienen van het landschapsplan. Dat was ook een beetje, kwam dat doordat de Tweede Wereldoorlog er toen was. Dat was het eerste plan van Walcheren, dus voor de, zeg maar, de inundatie. Dat is dus tijdens de Tweede Wereldoorlog gedaan. Men had toen natuurlijk tijd, want er kon niet gewerkt worden, dus men kon veel onderzoek doen. En dat heeft uiteindelijk wel bij het uiteindelijke plan van 1947 heeft dat een belangrijke rol gespeeld. Cultuurhistorisch onderzoek. En tenslotte, het ontwerp is illustratief voor een kentering in de manier van werken. Ja, lieverd. Ik lag al op mijn tong.
Omdat ik dit beschouw als een echte kentering in het benaderen van de landschapsarchitectonische en de landschapskwalitatieve verantwoordelijkheid in de context van landenrichting, die tot dan toe overwegend cultuurhistorisch visueel gedetermineerd was en vanaf dat moment eigenlijk veel nadrukkelijker een structuur-ecologische redenering, schuim en streep, functionaliteitsspelregels introduceerde over wie komt nou waar het beste tot zijn recht en hoe kun je binnen die relatieve scheiding van verschillende soorten activiteiten en koppeling van bij elkaar horende activiteiten een landschapscultuur opbouwen die tijd van leven heeft. Lievelde is daar wat mij betreft het eerste voldragen concept voor geweest. Dit laatste icoon illustreert een van de kenteringen in de historie van de landschapsarchitectuur. Ook de rol van de ontwerpen binnen staatsbosbeheer verandert, als gevolg van overheidsbeleid, maatschappelijke veranderingen en ook de gewijzigde opvattingen over infrastructuur, landbouw en ecologie. Ik ben een keer aangeloos bij de Gebbenberg, de dijk open. Ik zag de hele grote bulldozers en het heiligdom wat buitenwaarde was. En die maakten dan maar kuilen en bulldozers. En dat was prima natuur. En dat was een enorme omslag, heel emotioneel. Ik vond het vreselijk. Dat is enorm. En die mensen, ik had een congres en die mensen van Groot, maar die zeiden, we weten gewoon niet meer hoe de wereld in elkaar zit. Want alles wat we vroeger gedoemd hadden, moeten we nu doen. En dat is een enorme ingrijp. De biodiversiteit dus en de vorm doet er niet toe, als het maar verschilt. Nou, die plannen van Jules Wolff, het boek Orde van Onthouding, daar staat een hele mooie beschrijving in van de tegenstellingen. Die zijn in die tijd dus echt opgekomen. Geleid eigenlijk kun je ook zien dat Stadsbosbeheer natuurlijk vroeger ook een trots had in cultuurlandschappen en in bosbouw ook als productietak ook helemaal naar de kant van de natuur is geschoven. En dat is hetgeen waar ze nu ook politiek op worden afgerekend. En niet alleen Stadsbosbeheer, ook natuurlijk natuurmonumenten. Bij de beschouwing over de iconen komt ook een eigen karakter van de Nederlandse landschapsarchitect in beeld. Wat maakt de Nederlandse landschapsarchitect uniek? Wat mij altijd opvalt, dat is dat binnen het hele legioen aan specialisten, wat je hebt aan ingenieurs en aan adviseurs en noem ze maar op, toch altijd de landschapsarchitect wel een hele erge bindende factor is. Het is in ieder geval iemand die moet weten hoe de samenhang is van alle functies en van alle bestemmingen. En dat aan de ene kant dus heel erg thema overkoepelend kan zijn en kan adviseren. En ook tussen verleden en toekomst kan kijken. Dus het is iemand die heel wendbaar is. En het dan ook nog eens een keer in een heel interessante schets kan uitdrukken. Kijk, het is alle mensen die vanuit één functie redeneren, die gedragen zich eigenlijk alsof de mens de eigenaar is van de aarde. In de landschapsarchitect doet dat fundamenteel, doet niet volgens mij. Wij gaan juist uit van het meespelen met dingen, van het gebruiken van dingen, van ze een klein beetje transformeren en er iets anders van maken. En niet er een absoluut andere gebruiksinvulling aan geven. Ik kan nog wat aanvullen. Ik leer de studenten landschapsarchitectuur in Delft nu dat Nederland zo'n interessante landschapsarchitectonische traditie heeft, omdat er twee benen staan. We hebben zowel wat virtuose benen, dat gekoppeld is aan de tuin- en de parktradities aan de ene kant, we hebben het utilitaire benen. Dat vastzit aan waterstaatswerken, landenrichting, inrichting van verkeerswegen enzovoorts. En dat die twee benen elkaar prachtig aanvullen, complementair zijn. En dat daar in de Nederlandse landschapsarchitectuur zich onderscheidt van heel veel buitenlandse landschapsarchitecturen, die maar op één been lopen. Wat maakt die ontwerptraditie van onze landschapsbouw, die zelf ook beeldend was en al mensen die daaromheen zaten, wat maakt die bijzonder, ook in internationaal opzicht? Schaal. We zijn altijd met heel grote schaal bezig geweest. Niet altijd, maar Tijssen Beer Pons, wat we hebben genoemd heel vaak. En de ruivenkabelingen. Ruivenkabelingen zijn ook in Denemarken geweest, maar die hebben toch niet de impact gehad zoals in Nederland. Ik denk dat dat ons vak beroep heeft gemaakt. Hè? Die grote schaal. Hoe moet Staatsbosbeheer in de toekomst omgaan met de kennis van het landschapsarchitectonisch ontwerp? Dat zou Staatsbosbeheer een doelstelling kunnen maken, dat je ook op het moment dat je
nou, ik niet, we moeten terreinen verkopen. Dat zou een argument kunnen zijn. We willen de hele breedte van de verscheidenheid van Nederlandse landschappen, en voor zover dat het uitdrukking komt in bos- en natuurgebieden of in de plantingsplannen, willen we erin halen. Dus dat zou een argument kunnen zijn waarom niet wel of niet afstoot. Ik heb in Delft een keer gezegd dat wij in navolging van de polderatlas nu ook de bosatlas moeten gaan maken. Zullen we daar nog een keer over doorpraten? De bosatlas. Er is heel veel behoefte aan landschap. Mensen willen ervan genieten. Dan komen juist, dan komen natuurlijk die grote gebieden, maar ik denk dat die wel voor zichzelf kunnen. Dat staat Bosbeheer niet als eerste af zal stoten. Maar dat juist die dooraderingsontwerpen die we hebben, en die stad Bosbeheer een eigendom heeft, dat die nu heel erg onder vuur komen te liggen. Dat is kansen grijpen, maar dat is ook kansen bieden. En er zijn altijd in de geschiedenis van de landschapbouw mensen geweest die die kansen gaven. Dus, directeuren van de cultuurtechnische dienst, die er interesse in hadden. Ja. 16 miljoen mensen willen het land in, willen daarvan genieten, willen dat. Juist dat beleven van het landschap, dat denk ik in deze tijd heel belangrijk. En Staatsbosbeheer is de enige organisatie die op dat niveau een landschapsplan kan maken. En, dat moet je dus, en ik denk dat er vroeger de grote groep was, volgens mij, die waren bezig met landschapsplan Nederland. In Drenthe hadden de Vroomheid dat voor Drenthe gedaan. Eén samenhangend landschap waar je in kunt en om van te genieten. Om dieper adem te halen dan tussen de huizenblokken, of hoe zei je, klein dat ook alweer mogelijk is. Ja, dat is een hele mooie ding.